Joe, de zanger-gitarist van Evil Invaders. We zijn een vierkoppige speed metal band uit Limburg. De release show die we hebben gedaan eind februari nu van onze cd. De bebop in Vosselaar was totaal uitverkocht. Er was 500 man binnen, er was zelfs volk dat niet binnen konden meer. Dat was totale waanzin. Echt chaos tot en met mensen die op dat podium kropen en rolden over mijn pedalen van mijn gitaar, waardoor mijn gitaar uitviel. Een show die we hebben georganiseerd hier in de Musicodroom, om eigenlijk de fans die niet de kans hadden om in Vosselaar te komen, die niet meer binnen konden, dat die eigenlijk hier kunnen komen kijken naar onze show. En daarmee is die show ook gratis voor iedereen. Dus ik zou zeggen, al diegenen die er niet de kans hadden of die het allemaal super vet vonden, zeker nog eens komen, want het wordt een dik feest. We brengen gewoon een goede oldschool party.